Bij de Bonifaciuskapel in Dokkum is Quadlien een nieuw initiatief van start gaan. Zoen en lekker eten. Dit project had als doel om bijen alle dagen een zoene lunch te bieden en haar te stimuleren om geer te werken om zoen en smakelijk eten, zowel op squallen, thuis als in de buurt. De feestelijke opening luidt stal van belangstellenden uit het onderwijs, opvoeding en zoenenzorg. In de kick-off organiseren leerlingen uit groep 7 en 8 tieren met jongeren uit het vaatzet onderwijs een streekmerk met dwarseme en lokale producten. Het project liet zien hoe het bij met creativiteit en eigenaarschap een positieve verhoring teweeg brengen kunnen in Harmeerskip. In de studio is de onderscoach Willem Wouda. Hij is de initiatiefnemer van dit project. Welkom Willem en mooi dat je er bent. Dankjewel, mooi dat je erin wijzen kan. Ja, want wat is de belangrijkste motivatie voor de start van dit project Zoen en lekker eten? De belangrijkste motivatie is gewoon kwaad zijn dat net alle mensen in onze regio elke dag zoen eten krijgen. Zoen eten keerpje is sowieso is dat wel ingewikkeld, omdat de duurdere producten die ben vaak zoen en de goedkopere producten ben vaak minder zoen. Dus dat is eigenlijk wel de belangrijkste motivatie als om hiermee te beginnen. Ja, en wat wil je hem daarmee bereiken? Want joegt het zelf krijgt ik al aan. Minder zoen eten is vaak goedkoper als zoen eten. Biologisch eten is ook vaak duur. Dus meestal met een lietsere beurs zal net gauw voor de biologische of het zoenere eten kiezen. Nee, dat klopt. En dat is ook de reden dat we dit project begonnen binnen. Eigenlijk is het begonnen door een partij wat ik hier met een biologische boer, Jetse Botma. En die leidde mij het belang uit van zoenegriënten. Met zoen bedoelde hij biologisch. En biologische betekent dat de goede bacteriën die nog in die griënten zitten, net de eerste spuiten binnen, maar dat die er nog binnen. En dat die juist heel belangrijk binnen voor die zoens. Microbiome nemen ze daar. Hoe groter het microbiome, hoe zoener je binnen. Dus ja, inderdaad, biologische producten, dat zou het allermooiste zijn. Ja, die bent tegelijkertijd het duurste. Nou, dat je dan weten dat in onze regio de meesten gemiddeld ergens onderaan bungel je qua inkomen per golf van de bevolking. Ja, dan ben die dure producten net de eerste producten die het kepers, als er een goedkoper alternatief is. Maar die goedkoper alternatieven, die liek je zoen, die bent dan net uit het seizoen als we dan denken. Nee, vaak als je op de achterkant van een product lezen, dan zul je toch vaak meer E-nummers als dat je wil. Hè? Klopt helemaal. Maar kun je hem daar ook wat mee om dit project, dat je hem dit project opstart, kun je hem daar ook wat om doen? Of is dat net de eerste insteek? Ja, eigenlijk is het tweeledig. Eén is het is van mij slagen uit al die 12.000 mensen in onze regio 4 dagen in de week. In die 40 weken dat ze een squala gaan, in elk geval genoeg zoenegriënten binnenkrijgen. En een tweede is dat wij de band eigenlijk bewust maken willen van het belang. Van wat zo'n griënten mij ook doet. En als de band dat weten, dat dan eigenlijk die band daarmee heid een beweging in dat het kiezen van zoenere producten in plaats van minder zoene producten. Ja, dus men onderwijzen wat de goede keuzes binnen, wat het doet met die lichaam, zodat je letter als ze ouder binnen en inderdaad ook hun ouders misschien onderwijzen kunnen dat die zoenere varianten toch volle beter binnen uiteindelijk voor de zoens. Klopt, een mooie zin die heel vaak bezig was, het is it takes a village to raise a child. En wij wonen het eigenlijk omdraaien, it takes a child to raise a village. Dus dat die bijna eigenlijk de ouders eigenlijk goed zoeken in van het feit dat het verschil tussen toch die zoenen, biologische griënten en de minder biologische griënten. Er zit eigenlijk wel een heel verschaat in. Maar dat is eigenlijk wel wat wij bezieken willen van te krijgen. Ja, en de jeugd had het ook zelfs. Ja, zeker weten. Ja, en hoe beloeken je hem erbij bij het meisje van die zoenekeuzes? Is dat echt het onderwijs? Of zoals je hem hebben merken organiseren, het zelf dwante litten? Of hoe ziet dat eruit? Ja, eigenlijk is het zo dat wij alweer leuke challenges en lessen verzonnen. Al wij, meer collega's van mij dan, in gewerking mee en Helstende Hogescholen. En die lessen en challenges die ben eigenlijk verpakt in een game. En het is een game, als je een challenge dien hast, nou biegelieks een boerderijwinkel op squallen, waar dus die zoene producten bieden boer wijhelst en verkeerpest ohne ouders, dat is een kwarte keten. Nou, dat is een soort van challenge. Als dat van me krijg is, dus een stukje ondernemerschap, koppelt aan het bereikbaarheid van zo'n producten. Als die dan goed uitvoerd hast,
Dan kun je met die challenge punten verzinnen. En met die punten kun je in eigen digitale zoen en lekker boerderij groeien laten. Oh ja, dat spreekt natuurlijk de band wel aan. En namens krijgt de biologische boeren, scheppen je voor hun echt meer werkgelegenheid door dit project meer uit te breiden? Ja, sure, dat lijkt wel een beetje een vier-fort verhaal, maar je moet je voorstellen, al in onze regio, Noord-Friesland, dat we daar iets van 12.000 leerlingen bereiken willen. Dat we die 12.000 leerlingen hun gezinnen ook nog eens bereiken, ja, dan haast het wel een redelijk afzetmarkt. En als we dat via het onderwijs dus die kwarte keten op die manier vorm gaan kennen, ja, dat is denk ik wel een potentieel wat de moeite waard is. Ja, en Jim had ook correct de kick-off gewoon. Hoe lang duurt dit project? Het is de bedoeling, eigenlijk is de bedoeling dat we met dit project stapsgewijs takien en hij gewoon in onze regio 5 dagen in de week een gezonde schoollunch. En met een zoene schoallunch dat betekent eigenlijk ongeveer 150 tot 200 gram zoene groente per dag voor die band. En als je dat 5 dagen in de week slaagt, om dat te financieren, dan eigenlijk ben we een voorbeeld van Friesland. En dan mag het dragen dat in heel Nederland dat gewoon wordt, dat alle band gewoon 5 dagen in de week zoen eten op squallen krijgen. Ja, zoen en lekker eten voor de streek, terug de streek. En dit maar weer maar z'n allen grut meidje. Zo is het. Ja, Willem Wouda, dank je wel. Een heel soort succes met dit hele goede project. En waar weet Jerry binnenkort meer. Dank je wel.